Marius, das ist von der so ein schöner Tag. Erst nach dem Bett, Teil, aber sei ja schöner Sonnenschein. Von der dachte ich, würde ich was merken von Etschacken. Als die Menschen, die backen, im Bergen immer so viel an Etschacken, oder Fleisch, und dann musst du dann immer alle Sorten Biesen an Etschacken, Ries oder Schaubeln oder Greins. Und von der wollte ich noch eine Sorte Etschacken wiesen. Das nennt sich Vulcano. Papas al Vulcano. Dat is een beetje een boy, wat is er nog maar zo even around dat, het is een volcano. En dit wordt je dan de eetschappen zijn. En ik weet weten waar we dat maken. Ik heb die gelezen dat. Mij smaakt dat schijn. Oké, het eerste wat we dan voor brokken zijn dan eetschappen. We willen je wat van eetschappen maken. En daar heb ik zeer rein gebarst. Nu wordt je met de golf een klein beetje, allebei een klein beetje verspekken. Dan doen die alle even rein baken. Pik die bloß nicht an den Hang. Die haben sehr Geschmack aufgeworfen. Und können die wel nicht mit Schalthoop abeten. Die sagen ja immer, die Schal ist gesünder als die Etschappen. Ich glaube das. Die legen das. Die können das aufschalen, aber da wird nicht ganz so Geschmack looten, alle Top. Immer nu haben wir die Geschmack aufgedreht. Dann tun wir ein klein bisschen met schmurts, klein beetje schmurtsen rondom. Dan drehen die nicht so uit en baken die bitter. Ja, en dan gaan we die aan de ploot nemen. En dan gaan we die 400 Grad voor 1 Stunde baken. Dan wil ik niet weten wat we dan doen, want die score zijn. 1 Stunde, 400 Grad. Dankzij. Oké, die tijd wat de eetschappen baken doen. We hebben hier alle soorten uiteren. Hier hebben we Zurer Schmand. Daar wordt het niet maken, weet ik wel. En als je dan ook cream cheese, dat is nog beter. Maar we hebben hier van die Zurer sour cream, dat is een Zurer Schmand. En dan doen we er een klein beetje pimenton, rode peperschoten nemen. En weer wel gewoon een beetje cilantro. En hier hebben we een beetje zippeljuch. Van ongeveer een beetje. Hier hebben we een jalapeno opgesneden. En dan hier heb je nog een beetje salami. Je hebt dan zo'n vleesje wel, waar je wel een beetje chickenvlees of chorizo, whatever. En maar hier dan wel. Dit willen we aan de eetschappen stoppen. Hier hebben we een klein beetje tocino of spaak. Hier hebben we dan nog een beetje punta kaas. Die willen we ook maken hier. Zo, dan willen we dit gescheid hier. En dan willen we dit aan de eetschappen stoppen, maar die squazen. Die hebben nu een halve stunde gebakken, die worden nu testen. Zo, kijk maar dit, waar we hier nog een klein beetje peper nemen. En dan is dit right aan de eetschappen stoppen. Zo ja, fijn. Zo, nu gaan de eetschappen 44 minuten gebakt. Die zijn nog niet ganz goed, maar dat waar we dan nog her, dat eeuwige waar we die gaan volgestapt. Zo, nu kunnen we den klein beetje laten aufteilen, wat we de handelen gaan, en dan kunnen we weten wat we dan doen. Oké, nu wil ik jullie weten wat we dan doen. Ik ga zo'n ding, is dit. Weil zo'n kleine drin het labeltje gaan, dat is sehr fijn. Ik heb me deze hakel uitgehaald, niet te doen. Van de Viertelsalzschale wil je er ram loten, of vielleicht ein bisschen mehr, nicht ganz bei uns, dann habe ich ein Loch. Dann fange ich hier das an der Märt an, check mal das. Dann da ich das dort ausschaben. Und weil ihr wollt, kann am Dollarstuhl vor ein Töpfchen so ein Lepelchen, schaff sehr klar. Schaff vielleicht mit einem Teillepel, aber wenn ich einer will, dass wir nicht zwei kriegen, die Büter wohnt, check mal dort. Schaff sehr fein, das hier noch ein bisschen schein, der erst dann wird auch noch heute sieht, aber einer muss dann wieder abhosen. Maar ja, dus dort waar we het dan alle uitschapen, zo de meest wat oingen, vielleicht oingen nog een gouden viertelzaal loten, dat we dat oingen niet twee krijgen. En op eng had ik deze afgesneden. Deze eng had afgesneden, dat er dan zo smak over hem eng stoen dan. Anders van de runddieren, dan word je bis helemaal amtjabelen. Ja, kijk maar dat. Dat is een beetje gespeeld, maar krijg je dort. Waar we deze ook nog zo dort uithouden, dus ik deze haar, kijk maar zijn. Sehr fijn, daar waren we de volstappen. Dankzij. Oké, en ik kijk mal, deze hebben we nu fijn pleister volgestoppt. Waar we deze ook nog. Bloß met lepel nemen, puren dat er zo fijn nemen en een klein beetje pakken. Bloß niet te zuiver, dan rit je den pleister ab. Diese Vierteltjes, die sollen so loten als ein Schwein, wenn er drin ist zum Schlachten. Gut abgemaßt und fahrt. Da, check mal das. Oh, yes. So, als ich sehe, wir wollen die Wänge nicht tot haben, dann habe ich die keine Eitschauen.
Ja. Kijk zo, dat is veel voor deze place dan neerkrijgen. Wel niet in touwschrakelijk, is rit ons den op. Ja. Kijk zo. En wat we dan doen, ik wil dit eens meer opnemen, nou ik kan weten wat we next doen. Nu kijk maar, nu hebben we wat spaak te zien als uitgelaagd hier. En dan nemen we den place dat we staat aan en dan doen we dat spaak dus aan. Kijk maar. En dan rollen we den aan. Ganz zo, dan willen we het nog uitgeven. Maar je dat een beetje houden. Kijk maar dat. Dan hebben we den ganz uitgerold. En dan hebben we den hier, waar we den dan met teampullers den Klippers umspalten, zoals je dat zeggen kan. Dat is een bok opgegaan, dat wordt een schwindtrainer, er nog weer zit. So, kijk maar dort. En dan hier, wo die Sparks het hoofdkomt, door we dat dan Klippers umspalten, wat er blijven dat. En dan, als je gebakt is, dan ga je de uitnemen, dan spek je uit am Hals met dat. So, kijk maar dat. This place, dat is niet uit en de ploot naar zaten. Nu over de nächste Not nog. Nu wollen we dat wat beter schaffen. Dankeschön. Goed, nu hebben we de tweede Serie hier ook uit zum Errol. Dan wollen we dat wat beter schaffen. Nu hebben we den dat hier op een beetje touw houden. Dat ik dan niet nog eens kalken maak. Nu, kijk maar dat. Ik wil dit wat schaffen. Oh ja. So. Dan nemen we waar een teampullers, die doen een klein beetje ram onspalten. Ja, ik leer van der, waar we schön met meer gaan. En dan wordt niet meer vlees sterven, dat is je al. Ja, maar gaan. Krijg ze staat, we nog meer afspelen. So. Nu kijk de model, nu zijn deze Playstekjes ruit met de oven zaten. En den oven, oh, nu is nog een wat we. Hier een beetje in onaas, waar den dort nog ausspalen, maar immer gaan. Nu wil den een ploot nemen, en ik ga zo'n ploot als dit. Ik wil je bewijzen, dat heeft een beetje zeef, dat is een runde zeef, dan kan je een beetje zo in de loft staan, dat ik kan het beetje aflaten, en dat spaart, dat weet je dat. Wat dat sehr veel schmerz geven. Nu ga ik het een beetje zo op een zeef leggen. Nu wil die baken 350 Grad. Wenn ich 15 Minuten nu heb voor de eerste, dan moet zijn wordt zet. Dankeschön. So, nu gaan we deze PlayStation overnemen. So, dan kunnen we hier rood nemen. Die staat dan meest in kop, maar die wordt nog een klein beetje inspringen. Das eerste wat je de hand uitgeschabt. Die daar je weg wasmieten. Die kan je morgen broden met eier taup en dan te frühstück. Nu heeft hij een halve stunde gekert, har je bakt, nu kijk hem op. Hangt al aan zijn smaak te laten. Nu gaan we den bus de ploot omdraaien. Wat het vlees dat anders gedraaid zijn. En dan gaan we nog eenmaal 15 minuten en zo, en dan gaan we checken. Nu kijkt hem, nu hebben we door voor 44 minuten gebakt. Ik draai er nog op 377, nu kijkt hem al. Kijk dat hier. Nu, wat we dan willen doen is, daar willen we dan nu nog zo'n kruisen opleggen. Ik wil hier een color staat en dan hier. Door. Nou werden we nog eenmaal een stuk 10 minuten bakken en hierboven werden we nog een beetje, ze staat een beetje zo op, kijk maar. Wat je dit wordt, wat zou je stroom geven. Kijk zo. Nu werden we nog eenmaal een stuk 10 minuten. Dat past wat zijn we dat buiten naar barbecue dan, weet je. Dan daar we in de oven brengen, ja, dat spretst nog maar een beetje. Nu gaan we den naar oven nemen. Nu wil ik u wat stroom wijzen, nu kijk hem al. Dat zijn wat ze naam vulkanos, also boven even rand is met dat thuis. Oh, ik doe maar van hier een stuk bewijzen. Nou, wat blijf je daarvan? Nu hebben we 2 Stunden alles geklaard. Vandaar is voor de baken duiken. Nu gaan we den mal opsnijden en smaken. Zo, kijk maar, nu hebben we den 2 gesneden. En dan gaan we den mal opdaken. Kijk maar.
Zet dort een schijnsmaak naar, zet dort een schijnsmaak. Wauw, nu wel wie eten. Proef dat ook. Dankzij. Oké, daar wel wie dit moet smaken. Het schotten daar proefje hier het niks ben. Zoals ik immer zei, waar we dankbaar zijn. Dat gaat als wat je gezien hebt. En nu wel weer deze eetschappenboy hier. Papala Volcano. Hier hebben we een kook. Nu werden we deze eetschap mal afsnijden. Ik ga het even maken. Het eerste wat we willen doen is dat Müll uitmerken. Wat ik daarmee meine is, we eenmaal weer naar Heidepeper afbieten. Dan dat het eigenlijk je smaak abfressen en dan smaakt alles nog schijner. Oké, nu zijn we eruit. Wow. Nu dit smaak en alles met die eetschappen, dat zou je wel smaakt dat zag. Maar erstmal waren die Arbeit weet je was, zieh dich abstunden. Ik heb hier geen andere vlees bij gebakt. Maar ik wil zeggen, dat proeft ook wat. En die niet weten wat van eetschappen te merken, dan merkt man zo'n stukversen aan. Wauw. Want dat zo smaakt, dan ga ik eens mijn meeste tijd wat zeggen. Nog een beetje van dit. En van dit. Oh, zo fijn die schaal. Dit is zo fijn uit. Oh, backwing zijn. Merkt ook zo'n stuk. Dat is dat weet je was. Dat weet je nu waar het maakt. Proef dat. Schandlich zijn het. Wat soll je hem gesagt zijn? Ya vine de donde andaba, se me concedió volver, a mí se me afigura